Ik ga zo gewoon wat leuks doen met iemand in de stad. Ik ga vroeg de stad in. Het is een meisje. Ik ken haar al jaren hoor. Ze is leuk. Ze is aardig. En gewoon, ja. We zien het wel. Dat gezegd hebben, dan kan het wel hebben over autisme en relaties. Ik ben eigenlijk net gewoon als elke andere persoon. Ik weet waar ik op val. I'm all about that babe. Weet je wat je zoekt? Je zoekt gewoon iemand waarbij je je hart, je ei kwijt kan. Ik zoek gewoon iemand waarmee ik gezellig op de bank kan zitten. Ik zoek iemand waarmee ik kan lachen, huilen. Ik zoek, dat is alles wat ik zoek. En natuurlijk komt er ook dingen bij als seks en dat soort dingen, weet je wel. Maar persoonlijk, seksualiteit staat voor mij plaats 4. De eerste is respect, trouwen, houden van. En misschien zit seks nog wel lager bij mij. Het interesseert me niet zo. En ik weet dat dat heel controversieel is en dat dat voor iedereen anders is. Nou, iedereen zegt van ja, het moet wel goed zijn tussen de lakens, dit en dat, zus en zo. Nou, ik heb geen klachten gehad. Ja, hij had ooit een 10 voor biologie, maar let maar op, hij komt hier straks op terug. Dus ik maak me daar niet druk om. Misschien is dat ook wel een beetje opschepperig. Zij liet al weten dat ze een kwartiertje later kwam. We gaan nog naar de Mac van tevoren. Pro tip, als je naar de bios gaat, maar je hebt allebei een andere kaart en je voelt nattigheid en je denkt van goh, zal er wel plek zijn bij deze film? Ga dan gewoon naar de bioscoop, reserveer kosteloos alvast 2 plaatsen op de plek die je wil hebben. En dan kom ik goed. En dan kom ik goed. En dan kom ik goed. Ik zit weer in de Mac. Eerder vandaag heb ik ook met haar bij de Mac gegeten. De date is voorbij. We zijn naar de film gegaan. Zij werd geappt door de boer. Ze is lekker naar de boer gegaan. En dat is goed, dat kan gebeuren. Onverwachte situatie, dat heb je wel vaker. We zijn naar Fantastic Beasts gegaan. Zij voor de eerste keer, ik voor de derde keer. Dus ik heb haar lekker die film laten kijken. Ik ben zelf ook een keer naar buiten gelopen, gewoon om naar het toilet te gaan. Nog iets wat aan het lijstje hoort bij relaties. Ik verander van plan. Seksualiteit moet wel ietsje hoger. Want je moet in het begin moet je zeg maar dat gevoel krijgen in je maag. Zeg maar. Je moet je aangetrokken voelen tot dus chemie. Zeg maar. Dat, chemie en seksualiteit dat ligt dicht bij elkaar. Compromis. Je krijgt niet helemaal je zin. En je moet ook iets doen. Wat ik vandaag deed, zij wou naar de film. Zij wou naar Fantastic Beast en zij heeft het leuk gehad en dat was de hele bedoeling. Daarnaast, ik wist ook nog niet wat het zou worden met haar en vrouwen die geven mix signals, zeg maar, dus dat moet je even, dus ondertussen zit ik te vissen, weet je wel. En het is ook de dating game, hè? Ze noemen het niet van eerst, het is een spelletje, dus hou dat in je achterhoofd. Dus ik zei aan het einde van de date ook gewoon leuk, ten eerste noemde ik het een date, van hoe vond je, wat gaf je deze date voor cijfer? Toen zei ze al gelijk van, nou ja, date, afspraakje. Vertaling is hetzelfde, maar zij zegt gewoon date koppelt ze aan liefde en afspraakje dat koppelt ze aan met vrienden. Dus zij wil gewoon vrienden zijn. Dus dan weet je een beetje ook gelijk duidelijkheid, zeg maar. Dus kan je voor jezelf bepalen wat je ermee gaat doen. Ze gaf me 10. Dat is dan wel weer leuk. Dus goed. Om nou even af te sluiten waar ik wel inmiddels in mijn in mijn kleine datingervaring die ik heb, is zeg, mannen, je hebt geen fuck te vertellen over hoe het gaat in de relatie. Want uiteindelijk gaat het om dat gevoel. En dat gevoel, zeg maar, daar gaan de vrouwen over. Mijn laatste vriendin heeft mij binnengehaald. Mijn vriendin daarvoor, een aantal jaren geleden, zeg maar, heeft mij binnengehaald. Oké, dan ga ik heel ver terug. Een meisje op de middelbare school, op de lagere school, die ik afwees. Lang verhaal. Hij heeft mij gevraagd of ik erin, zeg maar. Dus mannen, je hebt echt geen fuck te vertellen hoor. Dus maak je dat niet wijs. Dus die vrouwen die bepalen het gewoon hoe het loopt. Goed.
tot zover. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende video.